Van een hitterecord is nog geen sprake, maar dat het extreem warm wordt tiisdje is wis. Tiisdje binnen in het noorden temperaturen van 32 tot 36 graden mogelijk. Het KNMI jouwt dan ook Code Giel aan. We sprutsen waarman Dirk Strijker uit Sumar oer deze uitzonderlijke situatie. Als je dan ziet van de laatste 40 jaar, is het 1 jaar een keer 36 graden geweest, dat is 3 jaar geleden. En dan zou het nu 35 worden, dus je kunt eigenlijk toch wel van een hele uitzonderlijke situatie spreken. De komende nacht een graad of 17, 18 en of het nou direct zo'n plaknacht wordt, het is nog maar 1 dag echt warm. Hè? En als je zulke plaknachten krijgt, dan is het vaak zo dat het al een week lang warm is. En dan dringt de warmte echt door tot in de huizen. Dat zal voor vanavond en vannacht nog niet het geval zijn. En morgen dat is de grote dag die al dagenlang in de media wordt genoemd. De dag van 40 graden. Nou, die 40 graden die halen we in Friesland niet. Dat is eigenlijk niet mogelijk. In het zuiden zou het kunnen, in het oosten 39 graden. En hier 35 graden, maar dat zou voor deze omgeving al heel veel zijn. Woensdag dan wordt het al een stukje koeler, 27 graden misschien nog. Dan komt er wat koudere lucht onze kant op en dat kan dan enkele regen- of onweersbuien opleveren. En daarna zien we dat de wind weer naar het noordwesten gaat, zoals de afgelopen week ook. En dan wordt het weer 1, 22, 23 graden en dan hebben we eigenlijk weer precies het juli weer waar we recht op hebben. Maar wel droog.